Ziek naar de achterkant van het gelijk. Mijn gasten die lezen haar net samen bij negatieve verhalen in het Nijs. Hap de moeder Hoop die zit in de finale van het debatprogramma Op weg naar het Lagerhuis. En hij pleit het voor meer warmte in de vluchtelingendiscussie. En als Ralf Baudelier de baasverse zoe van het journaal, nou dan zou het Nijs een heel stuk positieve verse. Want zien website World Best News, Nederland is het bewijs daarvan. Goeien, welkom bij Bint op de dag dat minister Kamp onder vuur leidt vanwege gasborings bij Schiermonnikoog. Minister Kamp van Economische Zaken zegt dat hij na een jarenlange procedure geen ander besluit kan nemen. Hij moet wel toestemming geven voor gasboringen voor de kust van Schiermonnikoog. Dat is toch zonde van zo'n gebied om daar weer boortorens neer te zetten? Ja, ik vind het niks. Nou ja, laten we eerlijk zijn, het gaat alleen maar om geld. Deze procedure om hier te beslissen of de proefboring boven Schiermonnikoog, die is 3 jaar geleden begonnen. Ik heb die procedure netjes gevolgd en op een gegeven moment moet ik een besluit nemen. Maar een meerderheid in de Tweede Kamer, zo blijkt uit een rondgang van Nieuwsuur, is tegen de proefboringen. We vinden het onbegrijpelijk om nu zo'n grote industriële installatie in zo'n kwetsbaar natuurgebied te zetten. Ja, we beginnen dus maar wat minder Nijs. Het is net heel vrolijk Nijs. Dit wie Nieuwsuur van Juste Joen. Tom Verheul van de werkgroep Horizon Schiermonnikoog, oud-collega van u. Nou, het is positief wat we hier toch jaren, want het komt wel goed. Zeggen ze toch, want er is een meerderheid, dus we moeten zien met druk hoor. Ik zou er niet op vertrouwen. Deze minister is geen echte bestuurder met visie. Hij zegt het al, ik doe het netjes. En hij laat zich alleen maar tegenhouden door de Raad van State. Hij weet dat wij klein zijn, dat het noorden niet zo goed georganiseerd is. Ook de provincie heeft zich nooit zo verschrikkelijk hard gemaakt in de hele discussie. Dus ja, de bal rolt waar het zwakste plekje is. Ja, maar schets me nog eventjes de situatie. Er is een bedrijf uit Frankrijk die wilde daar boren. Die heeft al een schoftlien der onvraag verdienen. Hij zegt, ik kan dat net keren. Waarom net? Dat kan hij wel. Hij zegt, ik heb die procedure netjes gevolgd. Hij vertelt niet dat hij in onze werkgroep heeft ook inspraak gehad, de gemeente hebben geschreven enzovoort. Hij gaat niet op de argumentatie in zijn besluit. Hij heeft alleen maar gezegd, die horizon dat is niet leuk, het is een toeristisch gebied. Weet je wat, ik doe het in de winter. Dan zijn er weinig toeristen. De proefboring, hè? De proefboring. Ja. En het duurt maar 3 tot 4 maanden. Oké. Zullen we even naar de situatie zien? Want dan weten we even, toen hebben we even een kaartje van Schiermonnikoog. En werd dan die tour komt. Nou, dit is die mooie eiland. Ja. Vooral het erfgoed. En dan zou die op zo'n kilometer uit de kust zou die dan komen, hè? Zo'n proefboring. Wat is je een probleem met deze afstand, hè? Zo'n kilometer, wat verleest hij hem ervan? Nou, je ziet dat die hele landtong rechts, dat is het enige, of bijna het enige gebied in Nederland waar je nog ruimte kan beleven. Een vrije horizon. Mm-hmm. Dat is heel principieel. Principieel is ook dat je moet zeggen, het is een kwetsbaar gebied. Hè? Fauna, flora, getijen. Het behoort tot een van de uniekste werelderfgoed waddengebieden van de wereld. En juist daar mijnbouw verrichten, dat moet je principieel niet willen. En wat je ook niet moet willen, is risico lopen, wat je in Groningen hebt gezien, wat je elders ziet. Risico lopen op een ongeluk, op bodemdaling. Je weet niet, en dat zal die proefboring ook niet uitwijzen, welke risico's er zijn voor de bodemdaling. Ja. En wat dat gaat geven op Schiermonnikoog zelf. Ja, maar dit is een proefboring. Hè? Ik bedoel, ze binnen in de winter een paar keer ontboren en dan is het clear. En als er geen gas zit, gaan ze weer voort. Kun je dat dit eerst afwachten of moet er überhaupt helemaal niks daar gebeuren? Nee, je moet daar niks doen. Je moet zeggen, dit doen we niet. Die exploitatie van die punten. We hebben als werkgroep een gesprek gehad met de directeur van Engie, heette toen nog GDF Suez. Ik zei hem, het was een jonge vent van in de 40, ik zei hem, wil je dat echt? Je bent nu rondgegaan, wil je dat echt hier boren? Toen keek hij me even aan, zo van, hoe moet ik nou antwoorden? En toen zei hij, ja, als directeur van een multinational verwachten mijn investeerders rendement, punt. Dus ga ik boren. Ja. Maar ik zag heus wel dat hij zag van ja. Want hoeveel gas zit er? Ja, er zit genoeg, als maximaal zit er genoeg voor ongeveer 6 weken van de nationale behoefte. Van Nederland. Dus je gaat 20 jaar boren met grote risico's
voor 6 weken energiebehoefte. Laat het zitten. Laat het zitten als nationale reserve. Laat het zitten voor toekomstige generaties die misschien iets heel anders met gas gaan doen. Bijvoorbeeld voedsel. Ja, het is uiteindelijk in dat hele dwarsemiet-verhaal is misschien wel net nodig. Zullen we even zien naar het kaartje van wat er nog meer voor plan binnen? Want dat heb ik op Oren-eiland speelt dit in het watergebied Skielge. Dit is wat er echt is, onbooractiviteit. En dit binnenplan, die kunnen we dan ook even bijzetten. Dat ben hierin. Dit zou er nog bij komen en rugs dus Schiermonnikoog. Dit is dan de situatie. Ja, het is een compleet mijnbouwgebied, hè? Daar ligt het op. Maar Skielge ben ik heel actief in. Meer dan 64.000 handtekeningen. En daar liep het de goede kant op te gaan. Alleen maar het is niet van de baan. Het is net van de baan. Dan zou ik wachten op de nieuwe mijnbouwwet, heet die dan. Ja. Wat verwacht je hem daarvan? Want ik bedoel, hij zei het nou echt net van we doen het of we doen het net. Hij liet ze gewoon. Hij zegt, we gaan gewoon door. En we kunnen die proefboring doen. Maar dat is helemaal niet waar. Hij had net zo goed nog 5 weken kunnen wachten. Dan staat op de agenda van de Tweede Kamer een nieuwe mijnbouwwet. En dat zit daarin? En daar staat in dat je als bestuurder, en dan kunnen we ook als land, als overheid, als provincie, gemeente krijgt ook meer te vertellen. Als het tegen het belang is van de lokale overheid, van de burger, van de plaatselijke economie, van natuur en milieu, zelfs cultuur, kijk naar bodemdaling, dan is dat een argument om het verzoek af te wijzen. Ja. Nou, hij kan net zo goed 4, 5 weken wachten en zeggen we gaan dat eerst doen. Maar hij zegt ja, ik heb hier een dossier liggen en ik moet het nu doen. Ik zou je reactie, we hebben een lid van de werkgroep, is Remtje Visser, die is bijna 80. En oud kapster. Ik had er vanochtend aan de lijn. Die zegt, ja maar Tom, ik ga echt niet meer met spandoeken lopen. Maar wat mij betreft kan die kamp een draai om zoren krijgen. Dus je ziet wel die boosheid. Maar aan de andere kant, we hebben een vergrijzend eiland. Ja. 65% van de mensen is ouder dan 65. Dus ja, en de jongens die lopen op de terrassen of die zitten op school op de wal. Dus het is vrij moeilijk om een voet te maken. Ja, maar toch zie ik ook een kans op dit eiland om nu een draai te maken naar duurzaamheid. Want je kan in onze ogen niet alleen maar zeggen nee tegen dit gasproject. Maar je kan ook zeggen, we gaan nu echt kiezen voor duurzaamheid. De gemeente was altijd volgend en een beetje langzaam of helemaal niks. Mm-hmm. De provincie legt een heleboel barrières op. Nou, we kunnen nu met z'n allen zeggen, ja, laten we er nou voor gaan. We hebben als gemeente, als Schiermonnikoog, hebben we zelf weinig grond. De gemeente heeft een beetje. De waterleidingsmaatschappij Vitens heeft veel grond. Rijkswaterstaat heeft grond. Daar zou je zonnepanelen kunnen leggen. Maar die lui moeten een beetje uit hun stoel komen. Okay. En dat is het goede nieuws. Als we hiervan bewust zijn. Van jongens, laten we het nou eens aanpakken. Oké, nou hartstikke bedankt Tom. Dus snijdt het al even om. Hoe je van min-nice, good-nice maatje kennen. Want daar zullen we het nou over hebben. Want het kind heel oors altijd alleen nog maar negativiteit in het Nijs. Dat zei Ralf Bodelier. Hij is zelfs journalist en oorjager van het Nijs-platform World's Best News. En dat is een website die de aandacht vraagt voor de positieve zaken in de wereld. Morgen jouwt hij een lezing in Snits. Maar laten we eerst even zien naar die negativiteit die er dus al hier is. Op beeld. Justitie heeft €10.000 uitgeloofd voor de gouden tip in de zaak van de doodgestoken krantenbezorgster in Rotterdam. De situatie verslechtert snel in Zuid-Soedan. Niet alleen zijn oogsten mislukt, ook woedt er een oorlog. Een Fransman die vorige maand met een grote partij wapens werd aangehouden aan de Pools-Oekraïnse grens, wilde in Frankrijk aanslagen plegen tijdens het EK voetbal. De ministers van de 20 grootste economieën zijn bij elkaar tegen de achtergrond van een haperende wereldeconomie. Ja, dit is ongeveer wat wij dagelijks voorgeschoteld krijgen. Voor de joggers, we zeggen dat Tom Krek voortgang is, want die moest de boot hellen. Ik zie een prachtige Schiermonnikoog om actie te vieren. Hè. Dus die is er even net bij. We gaan naar dit nieuws. Hè. Ja. Nekharen omhoog. Weet je dat je denkt van, ik kan er niet meer naar kijken? Oh, jawel hoor. Ja, ik kijk ernaar van een soort professionele belangstelling. En ik denk, god, wat melden ze nu niet? Hè? Want er worden hier 3-4 items genoemd. Die zijn ook allemaal belangrijk. Terrorisme, die wereldhandel, die honger in Sudan, heel belangrijk. Maar je zou ook iets anders kunnen doen met dit nieuws. Ik vind, je moet het melden. Hè? Want de honger in Sudan, mogelijke aanslagen in Frankrijk, die zijn
het melden waard. Ja, ik vind dit op zich wel nieuws waarvan ik denk... Wow. Ja, dit moet op de buis. Maar er is een verhaal achter. En dan kun je bijvoorbeeld... Mag ik er 2 uitpikken? Ja, tuurlijk. De honger in Sudan. Er is nu hongersnood in Afrika. Hè? Dus er worden iets van tussen de 30 en de 40 miljoen mensen worden bedreigd in hun bestaan. Geen eten, te weinig schoon drinkwater, want er is droogte en dat komt door El Niño, een klimaatverschijnsel. Nou, dat wordt gemeld en veel mensen denken dan heb je het weer. Weer Afrika, weer even honger, check, hoor. weer ellende. Hoe heeft het als dat is juist, dat ze het berichten? Nou ja, gaan we weer? Je wordt er net meer enthousiast van, zeg maar. Dat is echt... je krijgt dingen zo vaak te jaren dat op een gegeven moment komt het net meer erg oer alsof het normaal is, zeg maar. En dat is precies het punt. Want het is niet normaal, het is ook steeds minder normaal. Deze hongersnood die er nu is, hè, en die dus heel reëel is en waar we iets aan moeten doen, vind ik als rijke gemeenschap. Het is de eerste weer sinds 2011. Toen was hij in de Hoorn van Afrika. En daarvoor waren een aantal jaren ook niks, maar als je in de jaren 90 en 80 en 70 was er ontzettend veel hongersnood. En als je nu dat zou brengen in een soort statistiek, en dan kun je laten zien hoe het aantal hongersnoden, ook het aantal doden per hongersnood, echt heel steil afneemt. Maar soms komt er weer zo eentje, zoals deze. Dus maar wat er zou moeten gebeuren, is dit veel meer in perspectief plaatsen. Ja, maar deze mensen hebben volgens mij toch ook nodig dat er over gesproken wordt. Want anders komt er dus bij ons, de rijke Westelingen, die moeten ook schrikken. En dat moet misschien wel door dit bericht. Want dan gaan we geld geven. Ja, maar het nadeel is, zoals jij ook zegt, hè, dan zie je het weer en dan denk je van, god, hebben we weer zo'n hongersnood in Afrika. Het gaat maar niet voorbij. En ik kan wel geld geven, maar het gaat maar door. Maar als je nu laat zien dat het aantal hongersnoden aan het afnemen is. En als je de statistiek zou bekijken, dan zou je zelfs kunnen constateren dat het misschien nog een paar keer gebeurt. Is het wellicht voorbij, zoals hij bij ons ook voorbij is, in de VS en in Zuid-Amerika. En misschien ben je daar nog meer gemotiveerd om er iets aan te doen. Zou dat zo zijn? Ja? Ik zoek me er wel in vinden kunnen. Ik bedoel, dat er nou weer iemand in pot ziet bij mij, langs huiskamer voor Afrika, en ik zie de volgende dag op het nijs dat er weer honger is. Dan denk ik, frek, ja, het helpt met echt. Het helpt met, maar ook dat ik in status ziek zoek in de chef van, het neemt al en het heeft nut. Dan zoek de jeder geld aan. Dus ik snap wel dat. Maar wat is dat toch in de journalistiek dat wij dan altijd blijven hangen bij dat negatieve? Nou ja, we leren op school, ik ben ook journalist, net als jij. We leren op school dat slecht nieuws, dat verkoopt. Hè? En goed nieuws is geen nieuws. Dat zit dus tussen onze oren blijkbaar. Bovendien hebben veel journalisten ook niet door wat die hele brede stroom is. Waar het steeds beter gaat op zoveel vlakken. Dat weten we gewoon niet. Als wij journalisten ons wat meer zouden bezinnen op die brede stroom van vooruitgang, op zoveel fronten, dan zouden we waarschijnlijk dat nieuws veel vaker in een context plaatsen. En dat zou veel bemoedigender zijn voor onze kijkers en lezers. Ja, want hoe doe jij dat met je nieuwsplatform? Want dat is de aanleiding dat je hier bent. En je hebt iets nieuws gecreëerd. Onder andere gefinancierd door Bill Gates. Hè? Die vindt het kennelijk ook belangrijk. Ja. Hoe ga je daar een draai aan geven? Nou, wat we doen, is natuurlijk de website en Facebook. Maar we hebben ook 2 weken geleden een World's Best News dag gehad. Ook hier in Friesland, in Leeuwarden. En daar hebben we gewoon een krantje uitgedeeld aan mensen op straat. Met niet zozeer het leuke nieuws, hè, van er is weer een kat gered uit de boom. Nee. Maar te zien, kijk, het aantal, hoe raar het klinkt, het aantal oorlogen is enorm gedaald. Er is nog maar 1 oorlog op dit moment in Afrika. Er waren 10, 20 jaar geleden, was het continent stond in brand. Er is er nog maar eentje, Boko Haram in Nigeria, wat je een oorlog kunt noemen. Terrorisme in Nederland, behalve Van Gogh, in 2004, de laatste aanslag was in 1990. We hebben al 26 jaar geen aanslagen gehad. Maar ga je die 26 jaar daarvoor kijken, toen hadden 30, 40 doden in ontzettend veel aanslagen. Ja, dus het perspectief... Dat moet terug in de journalistiek. En wat zou dat opleveren, ten slotte? Nou, wat het oplevert is dat veel Nederlanders veel meer vertrouwen krijgen in onze samenleving. Nu denken mensen, we denderen de afgrond af, het milieu, Schiermonnikoog net, het terrorisme, de honger in Afrika. Maar als ze nu zo begrijpen dat het op al die fronten een stuk beter gaat dan 10, 20, 30, 40 jaar geleden, dan zouden ze veel meer vertrouwen hebben in ons land, in politici, in de journalistiek en ook wellicht meer betrokken zijn op maatschappelijke innovaties om de wereld nog beter te maken
als hij al aan het worden is. Oké. Nou, dat lijkt me een goede insteek. Dat proberen wij in ieder geval ook met dit programma te doen. Nog even één dingetje vanavond, waar en hoe laat? Het is in Lewinsky, een hotel in Sneek, dacht de Waterhoenstraat. Ja, maakt het uit. Ja, hoe zoiets. Om 8 uur. 8 uur. En het is een openbare lezing en dat gaat alleen maar over die hele brede tendens van vooruitgang. Positief nieuws, dankjewel. Alsjeblieft. Ja. Jork Speerstra, hij schreef het winnende verhaal van de verhalenwedstrijd die wij deze maand houden. Hij woon maar een betocht verhaal over een paar jonkjes die te joyriden gongen. Het verhaal is toch eens verfilmen en is deze hele week bij u te zien in Bient. En we hebben het opknipt in delen en dit is deel 1. Ik zit op mijn kamer. Het is stil. Heel stil. Ik zwaai je naar de deur. Ik zocht neer. Een waas. Hoe lang zit ik hier? Hoe laat is het? Waarom zit ik hier? Viel me leeg van binnen. Hielendal leeg. Waarom kan ik me niet meer herinneren? Liek het wel eens weer een gek. Ik wil opstaan. Naar de deur rennen. Naar buiten. Frisse lucht. Ik had het gevoel dat ik spuien had. Ik viel me misselijk. Mijn holle die boens het omheeg mas. Geen stingen, geen omheeg. Er bad neert. Ik zit, waar ik zit. Mijn voeten vielen als leert. Er zit een stien in mijn magen. Op de achtergrond jer ik vaag de loeden van een ambulance. Het misselijke gevoel komt omheeg. Ik kan het net met chin houden. Ik spui en ik spui de warme trapvliend oer de vlierbedekking. Om mijn trui, om mijn broek. Alles zit eronder. Het is vreten mitje. Het is prachtig waar. De zin is skient en er waait een zwoel windje. David rint met zijn handen in de boesen terug de haatstritten. Hier glimt het. Simmer en ek nog eens vakantie. Wat wil een meest nog meer? Als er de hoek omgaat, je hebt zijn maten al leidje. De hele groep zit op het terras. Hier is alweer de laatste. Fashionably late, nemen ze het echt wel. Daar hast hem. Ja, daar hast hem, roept John. Altijd let nou, reageert Mike. Nou, beter let dan net, hè? Zei David. Is dit mijn bier al gehad? David schoot om bij zijn maten. Maar mijn huid, ik vind dat maar niks. Yo, even bedankt, best. Op een mooie jongen, hè? Hey, op een hele mooie jongen. Het bier smaakt de man maar best. Hoe letter het wordt, hoe gezelliger het wordt. En met Gittik van de Kamp, ja? Hey, zullen we jou naar de fire? Vreeg David. Het wordt heeg tijd dat ik mijn vette dance moves weer eens even vaardig. Watch and learn, pussies. Dat vind ik famkes mooi, hoor. De man leidt je. Want ze weten alle, hè, dat David wat geen meter doen kan. Die enkele keer dat er het bezocht, die er viesten te volle zoekt. En de hele zeel lijkt blauw om zijn gestuntel. Een strak plan. Doggen we. Mooi op het fietsje? Vreeg het Mike. Meer dan 50 kilometer, man. Ja, ik kan vakantie, ik kan echt net fietsen. Zei David. Ik heb een beter idee. Jong. Jong genoeg. Wie me thuis. Oké? Oké. Ja, mooi deel 2 ervan. Martin Luther King, John F. Kennedy en Barack Obama. Het zijn alle drie man met de gave van het woord en ook de gave van het speechen. En waar wit komt Haptemoe de hoop uit Wommels hier tussen te staan in de drietje. Het zou wel heel mooi wezen. Want morgen is het in de finale van een belangrijke wedstrijd op weg naar het Lagerhuis. Dat is van de VARA en BNN. Hè? Dat is een programma om te debatteren. Ja, en dan moet het gebeuren. Daar heeft een speech in Holle. En van de morgen bist al eigenlijk op squal in. Dus is het op RSG Magistra Finish. Heeft al aan het oefenen geweest, hè? Met die speech. Ja, klopt. Nee, ik heb natuurlijk al tijden in een speech geschreven. Alleen nog omdat wij dus morgen de televisie-uitzending hadden. Even de audio dichterbij. Dan hadden wij natuurlijk dat we de speech nog iets beetje inkwatten moeten. Dus dan ben ik YouTube op squallen bezig geweest met alle klassen op squal om een beetje tips te krijgen en hoe het lekker rint. En
zoals het verhaal eruit kwam, hoe het morgen kwam. Ja, want daar is dus mooi on een wedstrijd. Maar laten we daar eens even zien. Waarom is dat begonnen on een wedstrijd? Hoe zit dat? Wij zelf hebben een debatclub op Squallen. Werd wij mooi door gewoon verschillende wedstrijden. En daar is op weg naar het lagerhuis in van. Ja. En dat debatteren we mooi. En elke Squallen mooi in je speech erin sturen. En zo heet dus dat die in Verhuizen Squallen. Ja. En toen woonde ik in Friesland. En zo ben ik de volgende rondes ik terugkom. En als ik bij de laatste trein. Zullen we even zien naar de speech? Want hij heeft het dus al 100 keer oefenen. Dat mat ik, hè? Dat Barack Obama ik en Martin Luther King die heb ik dat al die 100 of 200 keer oefenen. Even een stukje van die speech. Hebben we het laatste stukje even gepakt. Maar als dat daarna uitlezen, werd het ook keert. Dat is goed. In Nederland, een van de rijkste en veiligste landen ter wereld, zijn we al ver gekomen. Onze beschaving is geen dun laagje vernis. Het is een dikke vetlaag. Een dikke vetlaag die ons warm houdt. Een dikke vetlaag bestaande uit een grote groep goedwillende mensen. Laten wij, de zwijgende meerderheid, opstaan om te laten zien dat ondanks de grote druk die de vluchtelingenstroom met zich meebrengt, er mensen zijn die bereid zijn om je welkom te heten. Als de dijken breken, worden we geen apen, maar reageren we met menselijkheid. Ja, je zit een journalist aan tafel. Dit kon je verstaan natuurlijk. Hè? Dit Ja, is dat kon je helder verstaan. Nederlands. En het is waar, hè? Want 80% van de Nederlanders is nog steeds op een of andere manier gasvrij ten opzichte van vluchtelingen. Het is maar 20% die al die herrie maakt. Dus hij heeft gewoon ook gelijk in wat hij zegt. Waar kan dat wel uitdienen? Want even naar het begin, dat is krust onder oren hoe dat is schrikt van dat is juist dat mensen met bargeholm smieten en rare spandoeken uit de vluchtelingen komen. En onder de oren kan juist toch wel een heel tolerant longen en gastvrij. Ja. Hoe kwam dat bij jou op? Nou, wat het vooral is, dat ik mij behoorlijk frustreerd heb om de dingen die ik op het Nijsstation was zoals mijn varkenskoppen, maar spandoek niet op stritten binnen, protesten bij AZC's. Alleen dan denk je er ook nooit en dan zie je dat in de geschiedenis heel volle dingen die bent terug Nederlanders terug mensen te helpen. En dan begin je nooit te denken en dan denk je van, zo volle mensen kunnen het dan niet wijzen. Er bent al genoeg mensen, nou goede mensen wil ik het net nemen, maar mensen niet vol hulp willen bieden. Ja. En die te vol voor je staan. Alleen die eerst net. Wat ik me aan de televisie onzet, en dat is wat het negatieve nijs is, heb ik alleen nog maar negatieve dingen zien op vluchtelingen. Ik zie net op een kopje een vluchteling staan die het iemand over zit te sleet helpt, wat ik gebeurt. We zullen alleen nog maar vervelende dingen doen. We zullen alleen nog maar mensen die het negatief praten over vluchtelingen op het nijs. Ja. En wat ik de laatste zin heb geprobeerd te sissen, van laten we opstaan, laten wij ons jaren dat de mensen die wel welkom willen eten. Laten wij een chinloertje aan zien al het negativisme, het zien over de vluchtelingen. Ja, want dat zit ik een stuk persoonlijkheid vandaag bij. Hè? De ben zelf 4 maand leuk wist oud toen bist u uit Ethiopië naar Nederland kwam, of 8 maanden wist oud toen bist adopteerd. Ja. Wat is de link daarmee voor jou? Nou, ik kom uit Wommels en ik ben altijd goed opgevangen door de mensen. Ik heb nooit ergens last van. Ik al zeer stroos uit. Ik al kom ik uit Noord-Land, ik al zeer stroos uit. Ik al weer oorlog in het land met ik waar kwam. Ik heb nooit ergens last van gehad. En daardoor heb ik alle kansen niet gekregen. En daardoor kan ik hier nou zitten. Maar dat wil je oren mensen niet gunnen. Want zij het nog volle verschrikkelijker dan dat ik het al. Ik heb niks te klein gehad, nooit. Dus waarom soms zei dat net voor Jenny dat zij een warm welkom krijgen. Dus dat is een mooi verhaal, hè? Ja, geweldig. Ja, want dat rekt, hè? En dat is dus wat je het wel maakte, dat die voorbeeld ik. Zullen we even naar Barack Obama zien? Machine, fantastische speech. This is our moment. This is our time to put our people back to work and open doors of opportunity for our kids, to restore prosperity and promote the cause of peace, to reclaim the American dream and reaffirm that fundamental truth that out of many we are one. That while we breathe, we hope. And where we are met with cynicism and doubt, and those who tell us that we can't, we will respond with that timeless creed that sums up the spirit of a people. Yes, we can. Thank you. God bless you. And may God bless the United States of America. Ja, piekenvel, hè? Maar Barack Obama, dat maar zo mooi echt van, daar. Ja. Ben je er klaar voor? Ik ben er helemaal klaar voor. Voor een jury met bekende Nederlanders? Ja.
Ja, het is hartstikke mooi dat het gewoon kennen. En dat zoveel mensen nooit kunnen zien, nooit die verhaal, dat die dat jaren kennen. Oké. Nou, daar sluiten we maar. Zet hem op. Komt Kom op, doe het voor Friesland, doe het voor jezelf. Bedankt. Jullie voor de komst naar de studio. Ja, Tom is al voort. Ja, dit wie bent. Ik dank jou ek voor het zien en ik wens je nog een hele mooie jong verder. Ik ben benieuwd wat er morgen komt. Ja. En morgen hebben we in Bient halve Pieter Klaus. Hij ging voor zijn nieuwste film naar een boeddhistisch klooster in Thailand op zoek naar het absolute nirvana. Leuk. Morgen maar weer even zien.